Oma, denk wel om de loopplank, hè. Het is nogal een smal dingetje. Wat zeg je? Ik zei, denk om de loopplank. Maar ja, dat hoeft nou niet meer, want er ligt nou wat te water. Ja, snel eens uit te kijken, badmuts, halen we er even uit. Ja, kom maar dan. Nou, lekker, bezijt dat. Nou, oma, dat zeg je toch niet? Dan zeg je, ik ben drijfnat. Helemaal niet, ik ben zeikert en de gippen zwemmen aan de schoenen en ik wil naar huis. Nee, oma, we gaan met de boot mee, hè. Dat was de afspraak, weet je nog? Oh ja, dat is waar nog, dat was ik even vergeten. Nou, gezellig. Ga je mee voor een reis op zee? Ga je met ons mee? Hey, ga je mee voor een reis op zee? Ga je met ons mee? Maar we moeten wel aan het werk, de handen uit de mouwen. Want de zeilen moeten gehezen, dus wie trekt er aan de touwen? En wie gaat er aan het roer? En de koers die moet bepaald. En wat dacht je van het anker dat uit het water moet worden gehaald? Hey, ga je mee voor een reis op zee? Ga je met ons mee? Hey, ga je mee voor een reis op zee? Ga je met ons mee? Het leven dat is net een reis, een grote reis op zee. Soms zijn er hoge golven en dan valt de reis niet mee. En soms ben je de weg kwijt of heb je even pech. Maar het woord van God is een goed kompas en dat wijst ons altijd weer de weg. Hey, ga je mee voor een reis op zee? Ga je met ons mee? Hey, ga je mee voor een reis op zee? Ga je met ons mee? Soms schijnt er het zonnetje en dan is het prachtig weer. Dan is het leven leuk op zee en wat wil je dan nog meer? Maar soms zijn er piraten die heel gemeen kunnen zijn. Maar wij zijn heus niet bang, want Jezus is onze kapitein. Hey, ga je mee voor